Van een relatief rustige jaarwisseling tot engelengeduld bij de betrokkenen van de uitbreidingsplannen van het waterpark Veersemeer. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht. Het vuurwerk heeft tijdens en rond de jaarwisseling in Zeeland voor tienduizenden euro's aan schade veroorzaakt. Dat laten een aantal gemeentes weten na een eerste inventarisatie. Daarnaast moesten 6 vuurwerkslachtoffers naar het ziekenhuis. Zij hadden vooral oogletsel en brandwonden. Door de jaarwisseling was het voorafgaand aan Oud en Nieuw op sommige plekken ook onrustig. Zo stelde de gemeente Reimerswaal een samenscholingsverbod in na ongeregeldheden en vernielingen. Op sociale media circuleren namelijk beelden van een flinke explosie net buiten Krabbendijken. Ondanks de gigantische vuurbal valt de schade eigenlijk ter plekke wel mee. De boom is dan een beetje zwart en over 1 meter of 10 is het riet verbrand. En je ziet in de graskant nog wel wat zwarte restanten liggen. Het gaat waarschijnlijk om een benzinebom. De klap was één van de vernielingen van de jongeren rondom de jaarwisseling in het dorp. En ondanks het samenscholingsverbod moest de politie toch ingrijpen. En de gemeente is nu bezig met een plan om de komende jaarwisselingen in Krabbendijken rustiger te laten verlopen. Maar over het algemeen verliep de jaarwisseling in Zeeland rustig en feestelijk. Zo werd in Hoofdplaat voorafgaand aan de jaarwisseling 1 uur lang geen vuurwerk afgestoken, zodat hondeneigenaren nog even rustig hun viervoeter uit konden laten. Dat daar toch wel gehoor aan gegeven wordt, blijkt dus uit het feit dat het nu al een paar minuten stil is. Met z'n allen gaat u een rondje doen met de honden? Dat ga ik proberen om een rondje te doen met de honden. Dat lijkt me wel leuk, ook voor zijn socialisatie. Dat ze toch even nog lekker kunnen lopen. Het blijft rustig, hè, zoals het er nu naar uitziet. Zoals het er... hij is wel heel enthousiast, geloof ik. Ja, zoals het er nu naar uitziet, heb ik het idee dat het vrij rustig blijft. Na dat uurtje rust kon het knallen en feesten beginnen. Onder andere in Westkapelle, waar Oud en Nieuw goed gevierd werd in een feesttent voor en door jongeren. En dat was vooral heel gezellig. Hier is het altijd gezellig. In Westkapelle altijd. Hoi nog! Gezellig. Gezellige sfeer. Veel mensen die je kent? Ja, iedereen eigenlijk. Iedereen. Ook in Arnhemuiden was het feest. Op een paar kleine brandjes na bleef het rustig en daar was het ook zeer gezellig. Is zeker gezellig, altijd hè. Ja, de brandweer moest er wel op te pas komen, hè? Dat maakt toch niet uit. Het maakt alleen maar gezelliger joh. Vuurtje erbij, is toch heerlijk? Beetje gezellig? Ja, zeker. Rustig en gezellig. Rustig en gezellig. Hoeveel geld heeft u afgestoken, denkt u? Nou, ik durf het niet te zeggen, maar bijna 1000 euro denk ik. Happy New Year! Happy New Year! En na het vuurwerk, champagne en oliebollen was het maandag tijd voor de volgende traditie, de nieuwjaarsduik. Start van nieuwjaar, dat is het. Een record aantal mensen stond vanmiddag bij camping De Paardenkreek in Kortgene klaar voor de nieuwjaarsduik om het nieuwe jaar in te luiden. U heeft er zin in? Helemaal. Maar het is wel, ik weet niet of ik het straks nog leuk vind. Want het is koud. Waarom doen jullie dit met z'n drieën? Ja, voor de gezelligheid. Ja. Is het gezellig om met z'n drieën in dat koude water te zitten? Dat is nu nog de vraag. Dat gaan we zo zien. En daar gingen ze, ruim 100 oranje mutsen het ijskoude water in. Ja, lekker fris. Wat heeft u in de hand? Een kinderdrankje, ik denk schrobbelaartje of zo. En dat helpt? Nee, het blijft koud. Heel koud. Heel koud. Waarom deed je mee dan? Oh ja, gedwongen door de vrouwen en kinderen. Dat is de eerste keer dat we dat doen. One of a lifetime. Ik ben een slipper verloren. Dus moet je er weer in, of niet? Nee, dat ga ik niet doen. Het valt niet tegen. Nee, het valt echt mee, want weet je wat jij krijgt? Het is een beetje de angst die er omheen hangt, maar de rest is allemaal, het is goed weer, komt allemaal goed. Goed weer dus, al bleef het voor sommigen gewoon 0 verkeersdoden. Dat is en blijft het streven van de provincie als het gaat om de veiligheid op de weg. Maar ook in 2023 willen er weer dodelijke slachtoffers in het verkeer. Geen 23 verkeersdoden zoals in 2022, maar 13 doden het afgelopen jaar. Dus dat is een lijstje wat altijd pijn doet. Op 1 januari wordt met koude statistieken duidelijk hoeveel slachtoffers het Zeeuwse verkeer het jaar daarvoor heeft geëist. 2023 was ten opzichte van 2022 minder rampzalig en toch viel er veel te betreuren. Er waren vorig jaar tot aan 1 december
1877 ongevallen gebeurd, volgens het regionaal orgaan Verkeersveiligheid Zeeland ROVZ. Er vielen 13 doden te betreuren en tot aan 1 december 483 gewonden. Allereerst kunnen we constateren dat er gelukkig minder verkeersdoden gevallen zijn in het Zeeuwse verkeer. Dus daar ben ik blij mee. Tegelijkertijd, ja, iedere dode is er één te veel. Dus zo wil ik het ook wel gezegd hebben. Maar daarnaast ging het aantal gewonden dus niet omlaag. Dat heeft een aantoonbare reden volgens Van der Maas. En dat is dat mensen meer de fiets pakken. Dat ouderen langer en ook meer fietsen. Dat is alleen maar goed. Maar daarmee zien we ook wel dat het aantal ongelukken met de fiets en door de fiets stijgt. En dat is een trend die zien we al een aantal jaren. En die trend die zet zich door. Hier op Neeltje Jans is een monument opgericht voor alle dodelijke slachtoffers van de Zeeuwse verkeersongelukken. En ondanks dat de provincie er alles aan doet om doden en gewonden te voorkomen in het verkeer, groeit de lijst met nabestaanden die hier kunnen komen treuren. Er waren campagnes tegen het gebruik van de mobiel in het verkeer, bewustwording bij basisschoolleerlingen en er was lik-op-stuk beleid in 2023. Maar hielp het ook? Ja, dat is altijd moeilijk te zeggen, want je kunt het niet vergelijken met die situatie dat je dus niks had gedaan. Wat hadden dan de aantallen geweest? Tegelijkertijd zie ik wel een positief effect. Bijvoorbeeld een monocampagne, de bewustwording. Je ziet dat mensen veel bewuster in de auto stappen, op de fiets stappen. Niet iedereen, dat weet ik ook. Maar heel veel mensen, nou, die verdienen een pluim, want die proberen dat goed te doen. Ook in 2024 gaat de provincie proberen het aantal ongelukken zo klein mogelijk te houden. Met onder andere aandacht voor fietsveiligheid bij ouderen en nog meer bewustwording bij kinderen. Wat we ook door gaan zetten, dat is de monocampagne. Daar zijn we nog lang niet mee klaar. Nog te veel mensen gebruiken hun mobiel wel. En ook de handhaving. Met andere woorden, lik op stuk als u toch hufterig gedrag vertoont in het verkeer. Want u brengt uzelf en anderen in gevaar. Het lijkt haast onmogelijk dat we in Zeeland ooit een jaar zullen kennen zonder dodelijke verkeersslachtoffers. Want er is altijd nog zoiets als overmacht. Het enige wat we kunnen doen naast de inspanningen van de provincie is ons gezond verstand gebruiken. Zodat de rij nabestaanden die hier moeten komen zo kort mogelijk blijft. Henk raasde dinsdagnacht over Zeeland. Met windkracht 9 was het officieel een storm, maar de volgende dag de sporen nog van te zien waren. Boom, boom, boom. Die zat gewoon los. Die vloog heen en weer. Meneer Meijer werd gisteravond opgeschrikt door een luid kabaal. De gevelplaat schuin boven zijn raam was losgekomen en klepperde tegen het huis. De hele avond. Het was verschrikkelijk. De gevelplaten zijn tijdelijk vastgezet en de aannemer zal later kijken of alles veilig is. Heeft u nog wel een oog dicht gedaan vannacht? Ja, ik heb de hele nacht goed geslapen. Ook Aart Simmelink uit Kerkwerve werd door Henk overvallen. Ja, die boom die heeft door de wind te veel last gekregen. En hij was ook al wel dood. Maar goed, de wind die heeft goed vat op hem gekregen. Toen het licht was, toen hing de boom op 6:30. Bij een school in Zierikzee stortte een berging in en viel een hek om. Ondanks de losgekomen gevelplaten en omgewaaide bomen lijkt het erop dat Henk zich heeft ingehouden. Verzekeraar ZLM meldt dat er geen grote schademeldingen zijn gedaan. 113 overlijdens in Zeeland waren het afgelopen jaar het gevolg van een ongelukkig geval. En dan hebben we het nog niet over alle ouderen die met botbreuken in het ziekenhuis belanden. En dat moet anders, vinden de verzekeraars. En dus is vanaf dit jaar valpreventie opgenomen in het basispakket. En als de armen naar voren gaan, gaat de andere voet naar voren. Bij WVO Zorg in Vlissingen werden de valpreventielessen al aangeboden. Meerdere keren per jaar doen groepen ouderen mee om vallen te voorkomen. Ik vond het heel interessant om dat eens een keer te proberen. Je wordt allemaal ouder en je loopt toch meer risico. Dat je echt leert om op je balans te letten. En dat is ook echt verbeterd. Blijkt nu na de test. Nou, ik denk voordat ik nou echt val en smakken maak, moet ik een beetje in balans zien te komen en te blijven. Dus ik ga dit doen. En wat heeft u ervan geleerd? Heel veel. Ik probeer op één been te staan, maar dat is nog steeds moeilijk. Ja, je bovenbenen versterken. Heel veel tips van Anneke gekregen. 1 op de 3 ouderen boven de 65 valt wel eens. En bij de helft daarvan leidt dit tot lichamelijk letsel of erger.
Zo zijn er in Zeeland de laatste 5 jaar gemiddeld 99 mensen per jaar overleden na een val. En valpreventielessen moeten dat voorkomen. Er wordt heel veel gelet op het aansterken van de bovenbenen, de houding. Want mensen die lopen vaak gekromd eigenlijk, want ja, ze worden ouder en dan gaat het allemaal niet zo soepel. Maar hoe rechterop je loopt, hoe beter je ook kan bewegen en minder snel valt. Want je knieën gaan automatisch wat hoger. En dan is de kans op vallen over een stoepje of ergens anders over veel minder snel. En de toevoeging in het basispakket had geen moment later mogen komen. Eindelijk wordt het gedaan, want het is, we zitten daar eigenlijk al heel lang mee, zijn we daarmee bezig. Want ik heb jaren geleden heb ik de cursus gedaan en toen zat het er nog niet in. Toen gingen ze dat proberen om in het basispakket te krijgen en nu is het er eindelijk. Dus ik hoop dat het inderdaad wel zijn vrucht afwerpt. Door dit soort cursussen aan te bieden hopen de verzekeraars geld te besparen, omdat het nog meer geld kost als ouderen vallen en dus zorg nodig hebben. Niet iedereen komt direct in aanmerking voor deze cursus. Mensen worden van tevoren gescreend of ze in aanmerking komen. En het gaat vooral om ouderen en mensen die last hebben van hun evenwicht. Het leek eerst alleen een Zeeuws probleem, maar het speelt inmiddels in heel Nederland. Een groot tekort aan forensisch artsen. Heel Nederland kijkt nu mee met een proef in Zeeland om huisartsen op te leiden tot forensisch arts. Zo'n arts wordt er door de politie bijgeroepen als bijvoorbeeld iemand dood wordt aangetroffen en er duidelijkheid moet komen waaraan hij of zij is overleden. In Zeeland dreigde die zorg in gevaar te komen door een tekort aan forensisch artsen. Tot vorig jaar het idee ontstond om huisartsen om te scholen. Het is vrij uniek. Er zijn natuurlijk wel mensen in opleiding, al wat langer. Maar vaak zijn dat basisartsen die dus op jonge leeftijd voor dit vak kiezen. Maar hier in Zeeland zie je dus nu dat 4 huisartsen die hebben zich een jaar geleden, 1,5 jaar geleden gemeld. Omdat ze hoorden via de media dat het probleem er was. En daar zijn we heel blij mee. Een van die huisartsen is Marjorie Pietersen. Zij ontdekte de forensische geneeskunde pas recent. Ik moet zeggen dat ik er niet zo heel veel mee in aanraking ben gekomen tijdens de opleiding. En dat ik nadat ik langere tijd mijn eigen praktijk heb gehad, dat ik iets anders zocht. Om wat me wel voldoening gaf. En uiteindelijk is dat forensische geneeskunde geworden. En ik denk dat dit een vak is wat heel goed bij mij past. Ja. En ik hou van de combinatie. Ik hou van verschillende dingen naast elkaar doen. Alleen maar huisarts zijn vind ik niet leuk. En alleen maar forensische arts zijn, ja, past misschien wel goed bij mij. Maar niet. Ja, ik vind het ook leuk om mensen in de huisartsenpraktijk toch nog een beetje te kunnen ondersteunen. Een forensisch arts is een onmisbare schakel voor het vastleggen van bewijs bij bijvoorbeeld misdrijven en ongelukken. Ook onderzoekt een forensisch arts overlijdens naar bijvoorbeeld valincidenten in verpleeghuizen, controleert hij of zij of een euthanasie volgens de regels is gegaan en verleent hij of zij zorg aan arrestanten. Ik kan daar wel goed tegen. Het klinkt misschien heel vreemd, maar ik heb er meestal niet zo heel veel moeite mee en ik heb een heel stabiel thuisfront. Dus zodra ik thuis kom en ik heb wat naars meegemaakt, kan ik dat ook aan iemand kwijt. En ik heb in de forensische groep leuke collega's, met wie we ook wel dat soort dingen overleggen tijdens een intervisiebijeenkomst. Of ik heb fijne mensen om me heen waar ik dat mee kan bespreken. En ik denk, iemand moet het doen. Iemand moet in die vervelende situaties het werk doen. En dat zijn niet alleen wij als medici, maar dat zijn ook de politie die daar natuurlijk met regelmaat mee in aanraking komt. Dus het is niet altijd makkelijk, maar ja, ik heb er zelf niet heel erg veel problemen mee. Hij is zijn pols gebroken en daarna is er echt een duidelijke knik in het verhaal. Dan moeten we het wel beschouwen als een niet-natuurlijke dood. Het combineren van een opleiding met het huisartsenwerk is wel pittig, zegt Pietersen. Ik werk 2 dagen als huisarts, ik doe vaak ook nog een dienst op de huisartsenpost. En daarnaast werk ik dan woensdag, donderdag, vrijdag als forensische arts in opleiding. Met de diensten die daarbij horen. Dat is niet altijd makkelijk. Opdrachten inleveren naast een gezin en werk en dienst. Ja, dat is echt even een investering. Frenke gaat over een paar maanden met pensioen. Hij laat zijn werk met een gerust hart achter. Ik ben positief gestemd. De mensen die nu meedraaien zijn heel gemotiveerd, heel kundig. Dus ik heb er alle vertrouwen in dat dat goed gaat komen. Pietersen is volgend jaar klaar met haar opleiding. Wielrenster Shirin van Anrooy. Hier op Archiefbeeld komt dit lopende crossseizoen definitief niet meer in actie. Volgens haar ploeg gaat de renster uit Capelle zich volledig richten op het herstel van een ribbreuk die ze begin december opliep tijdens een training. Shirin van Anrooy werd vorig jaar in Hogerheide nog wereldkampioen bij de belofte. De plannen voor waterpark Veersemeer houden Arnhem-Muiden en omgeving al jaren in spanning. Het is nog steeds niet duidelijk of het huisjespark mag uitbreiden of niet.
Een beroep bij de Raad van State werd al meer dan 2 jaar geleden ingediend. Maar er is nog steeds geen uitspraak. En dat komt doordat de Raad kampt met achterstanden en personeelstekorten. Nagelbijten dus voor de betrokkenen. Zowel de boeren in de omgeving als de projectontwikkelaar. Als je kijkt naar de bezwaren, verwacht ik wel dat de rechter toch toestemming gaat geven nu. Gerro Vonk van de firma Driestar in Noordwijk hoopt op een voor hem goede afloop. Hij is in afwachting van een uitspraak van de Raad van State over zijn plannen voor waterpark Veersemeer. Driestar wil het park renoveren en flink uitbreiden. Maar Marco van het Westeinde uit Arnhem-Muiden tekende bezwaren aan. Het is uiteraard voor ons hartstikke spannend. Ik bedoel, maar mijn bedrijfsvoering hangt er vanaf. Ons woongenot hangt er ook vanaf. Maar ik vind het wel gunstig dat de rechters er serieus naar kijken en de tijd ervoor nemen om tot een juiste uitspraak te komen. Waterpark Veersemeer en camping De Witte Raaf liggen er sinds het faillissement troosteloos bij. Driestar kwam al in 2018 met de eerste renovatieplannen, maar na meer dan 5 jaar is er nog niets gebeurd. Wel zijn er veel inloop- en inspraakavonden georganiseerd, waarna Driestar de plannen aanpaste. Het plan is er beter van geworden door de inspraak. Ik denk dat dat wel een goede zaak is geweest. Toch blijft er weerstand, vooral tegen de uitbreiding van het park met 58 hectare op een plek waar nu akkers liggen. 2 jaar geleden stapten een aantal mensen, onder wie Marco van het Westeinde, naar de Raad van State. Maar die behandelde de zaak pas afgelopen zomer. En de uitspraak werd vorige maand voor de 2e keer uitgesteld. Voor ons is het vrij vervelend omdat ook de kosten enorm zijn gestegen in de tussentijd. Dus de bouwkosten die zijn ten opzichte van 2021 met meer dan 30% gestegen. Ook de financieringskosten zijn bijna verdrievoudigd voor het stukje wat we zouden financieren. Dus ja, op dit moment kost het ons heel veel om dat door te zetten ten opzichte van 2021 als we toen aan de gang hadden gekund. De verwachting is nu dat de Raad van State in de tweede helft van deze maand uitspraak doet. We leven in een democratie. Als de rechter zegt van zo is het goed, dan zullen we ons eigen daarbij neerleggen. Maar ja, ik verwacht wel, die problemen die zullen toch wel een keer opgelost moeten worden. Is het voor de uitspraak of na de uitspraak? En met die problemen doelt Van het Westeinde op de verwachte verkeersgroei van en naar het park. Daarnaast moet ook de landingsbaan van vliegveld Midden-Zeeland worden gedraaid in verband met de uitbreiding van het park. Mocht de Raad van State instemmen met de uitbreidingsplannen, dan duurt het nog minstens 8 jaar voordat de uitbreiding klaar is. Met vorst in aantocht stijgt de schaatskoorts, ook in Zeeland. Her en der worden al schaatsbanen klaargemaakt om zo snel mogelijk open te gaan, zoals in Wolvaartsdijk. Ja, dat begint zeker te kriebelen. Het jaar kun je niet beter beginnen. Dit is van oorsprong een voetbalveldje en wordt nu door een groepje mannen omgetoverd tot ijsbaan. En dat doen ze op eigen initiatief. Gewoon een stel gestoorde vaders die de nachtrust opofferen om de kinderen te laten schaatsen. Ook hun eigen kinderen staan gelukkig te popelen. In Krabbendijken zijn ze vrijdagavond met het onder water zetten van de baan begonnen. En mocht je nu al klaar zitten met je schaatsen, het gaat pas vanaf begin volgende week vriezen, waardoor er aan het einde van de week wellicht geschaatst kan worden op sloten en ondergelopen weilanden. Ja, aan de hoeveelheid water van de afgelopen maanden zal het in ieder geval niet liggen. Tot zover voor nu. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.